We gaan het hebben over de huizen Grand Tableau. Wat heel belangrijk is omdat je gaat doen, is dat je zegt, oké, ik ga het voor nu en de komende 3 maanden, ik denk dat dat wel reëel is, doen. Dus voor nu en in 3 maanden. Ik leg alle kaarten neer per huis. Dus de kaarten corresponderen niet met elkaar in dit geval. En dat is heel anders dan normaal. Dus elke kaart staat op zichzelf, dat ga je ook zeggen voordat je de kaart gaat schudden. Ditmaal staat elke kaart op zichzelf en heeft elke kaart de betekenis van het huis. Dus elke kaart van het huis zegt iets over, want er gaat iets zeggen over het huis. Dat is dus heel anders dan normaal gesproken. Maar zeg het alsjeblieft van tevoren, want anders dan weet de Grand Tableau ook niet meer waar hij aan toe is. Hij wil graag duidelijkheid en zeker in deze reading. Het is een hele leuke reading. Ik heb hem eigenlijk nog niet gelegd eerder. Dus het is voor mij ook de eerste keer. Het is natuurlijk wel een voorbeeldreading, maar het is voor mij de eerste keer. Dus ik ben ook heel benieuwd hoe het gaat. Nou goed, we gaan dus per kaart kijken alleen naar het huis. Dus het huis, dat is natuurlijk de ruiter. Die staat hier, dus dat is huis. Dus eigenlijk zegt ze, nou, wat voor bericht ga je krijgen? Wat voor bericht ga jij in nu en in 3 maanden krijgen? Nou, blokkades, kaart 21, dus dat wordt een heel heftig bericht. Dat wordt een heel heftig bericht wat je gaat krijgen. Nogmaals, het is een voorbeeldlegging, maar dan weet je in ieder geval hoe het allemaal werkt. Oké, dan huis nummer 2. Dat is natuurlijk heel wat anders. Het gaat over geluk, een klein geluk. Waar kan je dat verwachten? Nou, hij zegt dus, dat is dus de lijkkist. Dan kan je het kleine geluk verwachten. Dat zal in dit geval een nieuw begin zijn. Misschien een einde van iets anders. Dat kan natuurlijk ook altijd. Het is een einde van iets anders wat niet meer dient, wat niet meer goed is voor je. En dan ga je dus aan de slag met deze. Het is een nieuw begin. Dus het klein geluk bestaat uit een nieuw begin. Nou, dat is altijd mooi. En dan ga je dus verder. Je ziet dus al deze kaarten corresponderen met de huizen en niet meer echt met elkaar. Helemaal niet eigenlijk. Dus je ziet ze los als, zie deze kaarten gewoon echt los van elkaar in dit geval. Nou, dan heb je natuurlijk het schip. Dus dan is het van, oké, welke verandering gaat er komen? Wat gaat er gebeuren? Wat is er allemaal aan de hand? En dan zegt hij de man, in dit geval de Heer. En de Heer, er gaat dus een verandering komen met de Heer. Kan misschien lastig zijn of juist niet, dat weet je natuurlijk niet. Maar hij gaat dus, normaal gesproken, zou ik de Heer omdraaien, want ik werk ook mijn kaarten andersom. Maar dat doen we nu niet. Dus dan kan het zo alle 2 kanten op van oké, dan gaat in ieder geval iets veranderen met de Heer, met je partner, met zo'n man in je buurt, met iemand die belangrijk voor je is. Nou, dat. Dan ga je naar, kaart 4, dat is natuurlijk het huis, familie of dat soort dingen, familie is ook heel belangrijk. En dan wordt er een oplossing voor gevonden. Het kan zijn dat je eigenlijk denkt van, het ging niet zo goed met de familie. Waar die ook voor kan staan, daar staat het huis 4 ook voor, dat is verhuizing. Dat is heel wat anders. Dus het kan zijn dat je binnen nu in 3 maanden gaat verhuizen. Dat kan ook. Dus dat kan ook, familie of verhuizing, dat kan ook. Of een vaderfiguur, ook dat kan. En dan gaan we naar nummer 5. Het huis nummer 5 zegt, dat is de boom. Dus in dit geval, wat is er aan de hand wat betreft je gezondheid op het gebied van wat dan ook? Nou, je gezondheid, dan gaat hij dus naar kaart 22. Nou, deze kaart kan ook te maken hebben met reisziekte, want er staat natuurlijk voor de weg, dus het staat voor dingen op de weg die gaan gebeuren. Dat kan hij ook verstaan. Hij kan ook dus staan voor een wisselvallige gezondheid.
En waar die ook voor kan staan is dat je op zoek gaat naar een andere geneeswijze. Dus iets wat je nog niet gedaan hebt of iets waarvan je denkt, dat lijkt me wel wat. Of iets wat je al wel gedaan hebt waarvan je denkt, nou, dat ga ik weer doen. Dat je een tijd al niet meer gedaan hebt, dus daar kan die ook voor staan. Dan gaan we verder met het huis nummer 6. En dat is de wolken. 2, 4, 6. Nou, er komt een bericht aan. Er komt dus een bericht aan dat het te maken heeft met de wolken. Wat zorgt voor verwarring of onduidelijkheid? Wat moet worden opgehelderd? Ja, wat is er verwarrend? Hè? Want de wolken zeggen altijd, het is een soort verwarring. Of er gaat iets wat eerst niet goed was. Dat wordt weer helder of beter. Maar wat is dat dan? Nou, je krijgt een bericht. Daar krijg je een bericht over. Dus over iets wat eerst niet fijn was, maar nu weer het licht gaat zien. Hè? De wolk is altijd van, je ziet dus een zware kant en een lichte kant. En dan eerst is het een zware kant of waar je in zit, maar dan wordt dat lichter. Dus het probleem wordt opgelost. Nou, het probleem wordt opgelost, dan krijg je dus een bericht van. Spannend. Nou, dan hebben we dus huis 7, hè, de slang. Dan is het eigenlijk van, als er over manipulatie wordt gesproken of over wat je graag wil, of wat is er aan de hand, nou, dan zegt hij in dit geval de toren. Kan te maken hebben met je levensloop, met iets. De slang kan ook staan voor spiritualiteit, ook niet vergeten. Dus hij kan natuurlijk ook voor staan voor manipulatief. Hangt normaal van je vraag af. Die vraag heb je nu niet natuurlijk. Maar het kan dus ook staan voor spiritualiteit. En dat je juist gaat samenwerken met een bedrijf op de spiritualiteit. Of dat je zelfstandig je eigen bedrijf op gaat zetten of wat dan ook. Maar het kan dus te maken hebben met spiritualiteit of met manipulatie. Dat er juist een bedrijf is waar je niet moet gaan werken. Maar in die tijd, je maakt hier gewoon een foto van. En in die tijd kom je daar zelf wel achter wat het dan precies is. Goed, en dan gaan we verder naar huis nummer 8. En dat is de lijkkist. Daar staat nu de zeis op. Dus waar ga je dus afstand van nemen? Of waar ga je dus dat eigenlijk? Ja, je gaat met iets breken. Je gaat met iets breken, dat is het gewoon. En dat gaat, lijkjes zeggen het ook al, afstand nemen. Nou, het is dus afstand nemen, maar ook echt dat het ook snel komt. En dat kan dus vanaf jou zijn, het kan dus vanaf de ander zijn. Dan de ruiker. Deze kan ook wel te maken hebben met afscheid of ineens wat weggaat. Ook staat er weer voor spiritualiteit, dus het kan zijn dat daar het cadeautje vandaan komt, dat het juist spiritueel is. Want het gaat over een geschenk. Dus dan zou dit in dit geval een geschenk zijn. Of juist een geschenk als je afscheid van iets neemt, maar het kan ook weer te maken hebben met die spiritualiteit. Dan ga je naar huis 10. En dat is de zeis. Dat staat eigenlijk ook voor een breuk of wat dan ook. Ja, misschien wordt er wel afscheid genomen van jaloezie. Dus is juist weer helemaal de andere kant op. Dat er dus juist weer afscheid genomen wordt van jaloezie. Of dat er afscheid wordt genomen van een moederfiguur. Dat kan natuurlijk ook, want de beer staat daar natuurlijk ook voor. Hij kan ook staan voor list en bedrog. Maar ja, er kan ook weer afscheid van worden genomen, want hij staat op de zeis. Dus in feite kan dit een positieve kaart zijn in dit geval, of een positief huis, omdat de beer erop ligt. En dan ga je dus verder met het volgende. En dat is de roede. Dat is dus kaart 11. En daar ligt dus het maantje. En de roede zegt altijd van, waar is de onmin, waar is de ruzie, waar is het de vrevel, waar gaat het mis in dit geval? Nou, met de emoties kan het misgaan, want daar staat natuurlijk deze kaart ook voor. Je kunt ook zeggen van, het gaat met het werk mis, omdat het maantje ook staat voor werk, maar het staat zeker ook voor gevoelens. En daar kan het ook in misgaan, om het zo maar te zeggen. Of voor een carrière, hè? Dat kan natuurlijk ook. Dus dat kan wel een aandachtspuntje zijn van, oké, daar kan het even misgaan. Op dit moment. Dus pas op de plaats.
Zorg dat je er iets aan kan doen. Nou, dan hebben we de vogels, de communicatie. Daar staat de ruiker, dus qua communicatie staat het wel heel erg goed. De kaart staat op 2 plusjes, dus dat is ook heel erg sterk, een sterke kaart. Dus qua communicatie zit het wel goed. Daar kan je ook wel wat cadeautjes in ontvangen, als ik het zo bekijk. En dan ga je natuurlijk verder met het huis, nummer 13, het huis van het kind. Daar staat dus het vaderfiguur op of de familie. Het kan zijn dat de banden wat meer worden aangehaald met het kind. Of het kan ook zijn, kan ook eigenlijk wel weer met die verhuizing te maken hebben op de een of andere manier. Of dat er een kind gaat verhuizen, of jouw kind gaat verhuizen. Of dat hij niet meer thuis woont. Dat kan natuurlijk ook opslaan. Dat soort dingen moet je ook altijd even bedenken van, oh, dat kan ook. Maar in ieder geval, het kindje heeft ermee te maken. En iets nieuws, kan ook over iets nieuws gaan. Dus een nieuw huis, dat je voor jezelf hebt, dat kan ook. Of misschien een ZZP-baan die je dus nieuw is, die je dus eigenlijk voor het eerst gaat doen. Dat kan ook allemaal. Dan hebben we de vos, de manipulatie. Of, dat is eigenlijk wel vaak zo de waarschuwing ook vaak. Van, wat voor sluwe dingen. Wat is er aan de hand? Wat kan je verwachten? Nou, er is iets met een relatie die niet helemaal goed gaat. Het kan te maken met een werkrelatie of een vriendinnenrelatie, eigen relatie of wat dan ook. Er is in ieder geval een relatie in je nabije omgeving wat niet zo lekker loopt. Wat niet fijn is, waar er echt wel even wat wringt. Nou, dan ga je dus verder met het huis van de beer. De beer. Nou, er staan de muizen op. Het kan dus ook wel weer gaan om een moederfiguur, hè, de beer. Op een of andere manier. Of ondersteuning, bescherming. Maar dat is een beetje aangeknaagd. Dus in dit geval is bescherming eigenlijk een beetje ver te zoeken. Het kan ook zijn dat er gewoon iets echt knaagt en angst bij zit. Dat kan ook, dat het gewoon op een of andere manier angst geeft. Dus angst misschien voor een nieuwe werkgever of wat dan ook, daar kan de muis ook verstaan. En dan ga je door naar huis. En dat is de ster. Nou ja, toekomstdromen. Is het haalbaar? Zijn je toekomstdromen? Lukt je dat? De ooievaar ligt er, een hele mooie kaart. Dus er komt inderdaad een verandering in de toekomst. Ten positieve. Dus dat lukt op de een of andere manier wel. Dat is altijd een hele mooie. Dus het huis van een ooievaar. En daar ligt de communicatie. Dus wat voor verandering kan je verwachten? Nou, communicatie. Er gaat iets gebeuren met de communicatie wat heel belangrijk is. Dus de ooievaar, het huis van de ooievaar, daar ligt dus de communicatie op. Kaart 12, de vogels. En die zegt dat er heel veel gaat veranderen in de communicatie wat betreft in jouw omgeving, in jou, hoe jij zelf bent, naar anderen toe. Dat je meer dingen uit gaat spreken, dat je meer dingen gaat doen voor de mensen om je heen, maar ook meer voor de wereld. Dat je misschien een baan gaat zoeken of vinden of die echt te maken heeft met communicatie. In ieder geval, het is mega belangrijk en het gaat op je pad komen. Even, het is natuurlijk een voorbeeldreading, maar je begrijpt wel wat ik bedoel. Dan hebben we verder het huis van de hond, hè? Vriendschap vaak, dat soort dingen. Nou, welke rol zal vriendschap spelen? Het kan zijn spiritueel, weer, dat wil ik wel even aantippen. Omdat deze kaart ook voor spiritualiteit staat. Maar het kan ook zijn dat een vriendschap is die toch niet meer zo lekker loopt. En dat het manipulatief is of bedrog. Of dat je denkt, nou, dit loopt gewoon niet lekker. En als je dat ook in je onderbuikgevoel hebt en je trekt de kaart, ga er maar vanuit dat het zo is. Dus dat is wel even om over na te denken, of is het juist weer de andere kant op en is het spiritualiteit. Ja, dat weet jij echt wel zelf. Dan gaan we dus verder met het huis van de toren. Nou, daar lig jij op. Het is een mega belangrijk onderwerp
waar jij op ligt. Nou, kan ook weer te maken hebben met verhuizen. Maar dan naar een flat of een luxe appartement of in ieder geval iets. Kan ook. Maar het kan ook staan voor een ander bedrijf waar je mee gaat samenwerken. Of je levensloop. En de toren staat natuurlijk ook voor je levensloop. En bekendheid, daar kan die ook voor staan. Dus in alle facetten gaat die toren een heel belangrijk iets in je leven spelen. Dan het huis van de tuin. De mensen om je heen, zeg maar grote groepen, de wereld, connecten met andere mensen. Daar ligt de anker. Dus er gaat ook een heel belangrijk iets spelen. En wat betreft dat je ook vertrouwen en verlangen en dat mensen houvast hebben. En kan ook wel wat te maken hebben met wat je gaat doen. Dus dat de mensen daar houvast aan hebben en echt aan verbinden. Dus op zich een hele mooie kaart wat betreft het huis, de tuin. Dus de mensen die gaan wel iets, of iets, misschien heel erg iets groots aan jou hebben. Dan ga je verder met de berg. Nou, daar ligt de klaver op. Dus qua blokkades en zo. Wat voor blokkades zijn er te verwachten? Nou, eigenlijk niet zoveel. Omdat de klaver er ligt. Dus obstakels, nee, die zijn er niet. Nou, dat is ook, mag ook in de krant, weet je wel. Meestal zijn die er wel. Maar in dit geval zijn ze er niet. Nou, een heel grappige kaart die dus daar ligt. Nou, dan is dus kaart 22. Er staat natuurlijk altijd voor keuze. Hè? Dus huis nummer 22, de weg. Dat is dus deze. Nou ja, wat gaat er gebeuren? Wat is er aan de hand? Wat gaat er gebeuren? Wat ga je doen? Welke keuzes ga je maken? Of voor welke keuze kom je te staan? Nou, de brief. Dus er komt een brief. Of er komt een contact. Is gewoon in ieder geval mega belangrijk. Dus via die brief komt het contact. Maar deze is wel mega belangrijk in wat jij gaat kiezen. Wat jij gaat doen. Dus daar ben ik wel heel benieuwd naar wat dat gaat inhouden. Dus er komt een brief en vanuit daar ga je die belangrijke keuze maken. Dan huis de muizen, kaart 23, dat is dus het huis. Zij staat op de vissen. Dus dan is het van dat je vaak stress hebt of angst hebt. Of wat is er aan de hand? Misschien is er diefstal aan de hand, daar staat de muis natuurlijk ook voor. Ja, het kan natuurlijk ook zijn dat het in dit geval staat voor het ontbreken. Wat ontbreekt er in je leven, wat zou je nog graag willen? Nou, kaart 34 staat onder andere voor financiën, voor geld. Jij zou nog wel graag meer geld willen. Of een beroep waar je meer geld kan verdienen. Of een beroep waarmee je financieel onafhankelijker bent, maar waar je wat je wel heel graag wil doen. Dus dat financiële plaatje is wel super belangrijk binnen nu en 3 maanden. Dan ga je verder naar huis nummer 24, het hart. En dat is in dit geval 11, de roede. Nou, waar staat die voor? 11 is natuurlijk best wel een stresskaart. Nou, het hart staat voor wat kan je verwachten. Wat betreft relatiegebied, kan ook zijn vriendschap natuurlijk. Maar wel de relatiegebied in wat zeg maar belangrijk voor je is. Dat is natuurlijk altijd. En er kan ook sprake zijn van liefde. Maar het staat hier in dit geval op de roede en dat is wel stress. Dus er kan een hoop stress zijn in dit geval. Wat betreft de relatie of rationeel of met vriendschappen of wat dan. Dan de ring. Nou, de ring staat natuurlijk ook voor relatie. Wat betreft, maar het kan ook zijn voor werkrelatie of voor vriendschap. Dat kan natuurlijk ook. Dat is allemaal de ring. Gaat over verbintenissen. Wat ik al zeg, kan zakelijk zijn, werk, maar het kan ook zijn in de rationele sfeer. Dus welke verbintenissen ga jij aan? Nou, dat kan dus ook met een man zijn. Dat staat natuurlijk ook op de 6, dat kan ook. Het kan ook om een man gaan. Maar het kan ook gaan om een verbintenis die eerst moeilijk ging en nu
wel goed gaat. Dus eigenlijk dat er misschien een tweede kans komt. Dat kan ook heel erg afsprakenverplichtingen, dus misschien dat dat nu wel de goede kant op gaat. Dat kan ook, hè, dat er bepaalde afsprakenverplichtingen zijn in je werk of wat dan ook. Op het gebied van relatie, maar dat het dus ook nu de goede kant op gaat. Dan huis nummer 26, het boek. Nou, daar staat dus de hond op. Dat is dus vriendschap. Dat kan vriendschap zijn, laat ik het zo zeggen. Trouwheid, loyaal, iemand waar je ook op kan bouwen. Dus in feite kan het boek ook staan voor loyaal. Of dat je een goede vriend krijgt die jou ook gaat helpen in je werk. Dat kan natuurlijk allemaal die kant op. Het kan ook zijn dat er in een boek iets heel erg moois staat wat jou gaat helpen op je pad. Maar in ieder geval is het een super positieve kaart. En dan als huis de brief. Daar is het kindje. Nou, en het kindje staat natuurlijk voor speelsheid en vertrouwen. Kan ook staan voor iets nieuws. Dus zegt in dit geval de brief, wat is er aan de hand? Wat gaat er gebeuren de komende tijd? Het kindje komt naar hoop groei, kan ervoor staan. Of er kan echt voor jouw kindje staan. Dat kan natuurlijk ook altijd. Maar zoals ik het zo zie, staat hier voor een hoop groei. En dat je ook met de brief misschien wel een soort contract aangaat. En daarin gaat groeien. Al met al positief. Al met al. Dan de Heer. De Heer, dat kan in dit geval huis. De Heer. Kan ook staan voor een echte Heer, want hij staat natuurlijk voor de lelie. En de lelie kan ook staan voor een man, een wat oudere man. Tenminste, wat ouder. Vanaf een jaar of 50 in ieder geval. Daar kan die ook voor staan. Dus het kan echt van een persoon staan in dit geval. De Heer. En dat er een Heer op je pad komt. Hij kan ook staan voor zuiverheid, voor iets wat mooi gaat bloeien, voor iets wat fijn is, of voor een man waar je contact mee krijgt. Buiten je partner om, dat gewoon heel fijn voor je is, waar je heel veel van gaat leren. Dat kan allemaal. En dan de dame. Nou, de kaart altijd van jezelf, hè, vaak. Nou, dat kan ook wel te maken met wantrouwen, of dat er iets is wat je niet helemaal vertrouwt, of dat je denkt, oh, ik verwacht niet aan mijn voldoening, dat kan ook. Of met werk. Ja, het kan ook zijn dat het voor werk op werk slaat. En dan is het dus dat je juist meer werk gaat krijgen. Ja, want werk is een aparte kaart, die slaat gewoon alleen maar op werk. Dus dan slaat hij niet op manipulatief, listig of wat dan ook, dan slaat hij alleen op werk. Dat kan ook, daar kan hij ook voor staan. Hij kan ook staan voor een groep, een soort community, daar kan hij ook voor staan. Dan hebben we kaart 30, die staat voor de gezondheid. Dus de lelie in dit geval, die staat voor gezondheid, voor dat op een of andere manier dat zuiverder wordt. Of dat je daar juist mee gaat werken. Misschien door healings te geven, dat kan ook. Maar het is in ieder geval qua gezondheid gaat het wel de goede kant op. Dan huisnummer de zon. En dat is dus in dit geval, ligt daar het boek op. Nou, dan gaat een boek, is een studie belangrijk voor je worden, in dit geval. En dat heeft dus te maken met het boek. En dan ga je dus verder met de maan. Dus huis de maan, dat staat op de ster. En het maantje heeft natuurlijk vaak te maken met werk. En dat kan dus een wensvervulling zijn in dit geval. Dus want dat geeft deze ster natuurlijk ook echt aan dat er een wensvervulling is en die kan uit gaan komen. Nou, als we kijken naar de sleutel, dan is het deze. En die heeft te maken met een oplossing. Nou, er komt dus een oplossing, een hele grote oplossing voor hetgene waar je mee zit. Dus dat komt allemaal in orde en dat gaat allemaal ook echt lukken.
Dan hebben we de vissen. Dus het huis de vissen en die staat op de tuin. Dat is de tuin, de huis de vissen. En ja, ook weer te maken met geld, met financiën, met rijkdom, dat soort dingen. En dat je ook, nou ja, qua mensen, dus mensen om je heen, maar ook mensen in de wereld misschien, dat je daar ook echt iets voor gaat betekenen. Dus je gaat wel iets groots neerzetten, zeg maar nu, tussen nu en 3 maanden. Het anker, dus huis nummer 35, hè? Ja, verlangen, hou vast, wat wil je? Oké, gaat over de factor wat stabiel is en of dat zo blijft. En nou, dus het trekt dus het hart. Hè? Dus het gaat om de anker, huis. En trekt het hart. En dat is kaart 24. Dat is mooi. Dat is een hele mooie kaart. Dus qua stabiele factor en relaties, die blijven goed. Of bij je partner, of in ieder geval. Zeg maar het hart in hoe je dingen voelt, dat blijft goed. En dan ons laatste huis van het kruis. Ja, dus in dit geval staat daar het schip op. Er komt een hoop verandering in het huis. Nou ja, het kan dit brengen als zorgen, er komt een verandering, maar het kan ook iets positiefs zijn. Dus wel heel erg positief. Dus dat is mooi. Oké, dit was het. Dus het is een hele andere reading en een hele andere Grand Tableau methode dan je gewend bent. Dit is natuurlijk de huizen Grand Tableau methode. En elk huis staat dus echt helemaal apart. Dus het correspondeert niet met elkaar. Dat is natuurlijk heel vreemd, omdat je natuurlijk veel gewend bent in de Lenormand, in de mail Lenormand, om alle huizen lekker zo bij elkaar. Dat zegt nog maar ook altijd iets. Maar dit staat echt, alle huizen staan apart met het onderwerp. Dus van tevoren goed aangeven, voordat je gaat leggen, dat je echt alle huizen apart gaat benoemen. Dus voor elk huis dat je dat apart gaat leggen. En ook elk onderwerp ook anders is. Dus dat dit, die ruiten als huis eigenlijk niks te maken heeft met wat hier ligt. Nou, daar was die dan. En als je het een leuke video vindt, dan zie ik graag een like tegemoet. En natuurlijk vind ik het leuk als je abonnee wordt. Dat vind ik altijd leuk, want dan is ook voor mij weer een stimulans om ermee door te gaan. Nou, in ieder geval, dit was hem. En heel veel succes met jouw reading.